Ja, goeiedag Leur. Een mooie lunch toe wens ik het. Schoot door de stoeten maar onder de snoeten. Dan zouden we weer eens een mooie podcast van maken. Of niet dan? Ja, vandaag, hoe groot zou er hem? Ja, dat weet ik ook niet. Ik heb niks voorbereid. Dus, ja. Dan is het vrij lastig. Ik kan wel wat verzinnen natuurlijk. Maar het is natuurlijk mooier als er gewoon wat vanzelf koopt. Kijk, dat is het lastige van een podcast maken. Je kunt dan een paar afleveringen van vol krijgen. Maar daarna is het ook weer gebeurd, zeg maar. Dan, hoe zeg je dan? En dan weet je niet meer hoe je het houden met hem. Ik gooi er zo wat hoe, dat maakt niks goed. Maar dan is het lastigste van podcasts maken. Ja, dan ga ik erin gewoon. En ik wil eigenlijk ook Leur uitnodigen en zo. Maar ja, goed. We zitten nou weer druk met het ene bedrijf en de schreeuwerieën en alles. Dus dat schuilt er altijd een beetje bij. Want ja, zo gaat dat nog eenmaal, hè. Wie weet hoe dat gaat. Wat mij opvalt is dat ons plat altijd... Leur weet dat wel gebroken. Maar dan moet er altijd iets cultureels met gedaan worden. We moeten een verhaal vuurdringen, we moeten een gedichtje maken, er wordt schrijfwedstrijden georganiseerd. Hartstikke goed. Maar ik zal het juist mooi vinden dat dat gewoon integreerd is in het dagelijkse leven. Dat je gewoon oude straten kunt en door tweetalige bradjes ziet. Of dat je anders op een website komt en daar dingen in Twijns kunt lezen. Dat je op een knopje drukt en dat alle teksten er ook in Twijns beschikbaar zijn. Wie hebt een Nederlandse tekst, wie hebt altijd, het een of andere manier, altijd een Engelse tekst, veel neurig, mangs Duits. Terwijl het Duits misschien nog maar voor ons in deze grenstrekken belangrijker is als Engels. En misschien Frans, een keer tussen duur, ook goed, maar nooit onze eigen spraken. En terwijl dat juist de sprake is van de leur, van uw klanten, van de lui die weer afspreken. Die juist weer overtuigen van uw product, van uw dienst. Dat dat juist het beste is voor u. En hoe doe je dat het beste? Ja, door in de sprake van harte te spreken. Dan zitten natuurlijk heel veel lui hoeveel Twijns... een berichtje. Dan zitten natuurlijk heel veel lui hoeveel het Twijns niet meer de sprake van het harte is. Of plat of wat dan ook. Maar het is waar een sprake hoe je warme gevoelens nog bij kunt hebben, zeg maar. Dus probeer dat eens een keer. Dat is een gratis tip voor alle ondernemers. Probeer iets meer plat te doen. Want, zoals u eerder ook al hebt behandeld in deze podcast, het Twijs of het Neersassisch, het plat Duits, hoe je het nu weet, was vroeger de handelssprake van Noordwest-Europa met een grote invloed op alle soorten spreekwijzen zoals die hier in de omgeving van ons herkent. Het is gewoon het Fries, aan het Engels. Het heeft een grote invloed op Scandinavisch. Neem het dan maar op. Je kent het verhaal, jullie kunnen inmiddels wel weer. Maar doe dat eens een keer. Want misschien kan ik dat beter met een vuurbeeld geven. Dan kan maar over mij deed een berichtje bij ons in de cameragroep, in de appgroep. Van zijn de dialecten aan het verdwijnen. En dan wordt dat altijd zo gepresenteerd alsof dat onomkeerbaar is, zeg maar. Dat daar niks aan te doen is. Dat dat misschien al maar gewoon, dat maar men ondergaan en men accepteren dat dat zo is. Terwijl je dat helemaal zelf in de handen hebt. Wie kan gewoon zelf, duurt dat gewoon dagelijks te gebruiken. Op een hele normale wijze. Kan je dat misschien al normaal houden. En nou dat niet doet, dan wordt het iets voor op een voortstukken. Voor iets waar je een keer op een podium doet. Of in de revue een keer een beetje een lollig grapje maken. Of maar is het toch lollig, want het is plat. Terwijl ik hier geen enkel grapje hebben gemaakt, volgens mij. Ja, misschien in het begin met de stoeten onder de snoeterschoen. Maar wat ik maar mee zeg, als je er wat met weet, als je er werk van weet maken, dan kan het ook gewoon. Ik bedoel, de laatste jaren vernemen we vandaan vaker dat de leur toch wel denkt van, god, het is toch wel heel mooi en dat moet erin horen. Nou, hoe hoor ik dat erin? Ja, dus gewoon zelf te gebruiken. Simpel zat. Meer kan ik er eigenlijk niet van maken. Maar goed, dan is de podcast zo kort. Dus wie loopt nou mooi en dan neer vandaan. Hoe kun je nou zelf dat platte gebruiken in uw omgang, zeg maar. Nou, stel nou dat je leur aan de telefoon krijgt. Waarom begin je zelf niet al eens een keer in platte kuien?
tegen de leu. Want heel vaak is het zo gauw als het een beetje officieel is, en de telefoon is nog altijd een beetje een officieel instrument, hoe duur hij dwing vult Nederlands te kuien, want er wordt ons van school af aan geleerd. Je moet netjes kuien, je moet Hollands kuien, of Hoogduits, hoe je ook maar vandaan komt, als je deze podcast luistert. Maar hoe je ook maar vandaan komt, er wordt geleerd, als je aan de telefoon zit, dan moet je duidelijk kuien. Maar wie zegt als het plat niet duidelijk is? Ik zit hier uitgebreid te articuleren. Je zult van de benen lachen naar het ziet. Ik zit hier helemaal met een kop te trekken en te doen om het maar zo duidelijk mogelijk uit te spreken. En dat kan in iedere sprake. Kijk, ik kan ook Nederlands heel onduidelijk uit gaan spreken. Ik kan ook Nederlands heel onduidelijk uit gaan spreken. Ik kan ook Nederlands heel onduidelijk uit gaan spreken. Kijk, dat hangt helemaal niet van de sprake af. Dat hangt van de leur zelf af. Hoe duidelijker je zelf uitspreekt, misschien is het wel heel duidelijk als je het in groot plat uitspreekt. Zeker als je een zwaar plat accent hebt, dan is het denk ik duidelijker voor iemand die het plat versteekt, dat je niet in een sprake die hij niet als moedersprake heeft gehad zin te kwaken, maar dat je het zo duidelijk mogelijk in zijn eigen sprake uitspreekt. Zo simpel is het. En in een mailken op de afdeling, stel nou je zit op de afdeling, ik weet niet wat. Je kunt ook, als je ondernemer zit, kun je dat zelf bepalen. Het is uw bedrijf, je bepaalt hoe dan gaat het leuk is. Op de afdelingen kun je het leuk gewoon heel simpel met elkaar in plat dingen overleggen. Geeft vaker nog gemakkelijker ook, want het leuk komt misschien wel plezieriger uit een hoek, want zo'n imago heeft nog één keer. Daar doe je niks aan. Maar ja, het zorgt er ook dat Leu zich meer op zijn gemak voelt. Dus dat ze dingen eerder durft te zeggen. Dus misschien helpt het ook wel. Stel nou dat je een conflict hebt op de werkvloer. Je collega's wil je ook niet zo goed bij kunt. Maar ja, als je het op zijn plaats zegt, dan dat creëert, dat schept een gevoel, een omstandigheid waarin het Leu misschien makkelijker zingt wat ze op het hart hebt. Zou het misschien de Leu die dokter ziet, of die een huisarts ziet, een huisdokter ziet, die zou dat ook kennen. Zo gauw als je oudere Leu krijgt, of Leu die het leeuwen plat krijgt, die kunt makkelijker omschrijven wat er mangelt, als wanneer ze dat in hakkelig Hollands moeten doen, of in hakkelig Duits. Dus, wat ik zeggen wil, wielen kunt met elkaar, als dat weet, als er iemand bij is dat geen plat kan, prima, dan doe Hollands of Duits. Geen probleem, maar waarom proberen we dat nog niet? Ik doe dat zelf ook altijd. Ik maak er een punt van voor een leur waarvan ik weet dat hij in het dagelijkse leven plat krijgt, dat hij in het plat ook een berichtje doe. Een mailken of wat dan ook. Ik had iemand aan de telefoon hier uit de buurt en hij begint in het Hollands, want dat doe jij aan de telefoon zit, dan begin je het Hollands, botermelk, of een ander verhaal. Maar ik hoor nou heel gauw dat Hollands niet in de eerste sprake was. Dus ik zie gewoon beginnen in het plat. En toen ging hij ook heel makkelijk met. En toen heb ik hem, zijn vraag aan me gesteld. En ik zeg, zet dat maar op de mail. Heel goed, kreeg ik een mailje van hem in Hollands. Ik deed in het plat gewoon een berichtje terug. En toen zet hij het, mailen we in het plat. En wie kreeg er de zaak wel een gedaan? Wie kreeg er ans met rechten? Geen enkel punt om dat soort te doen. Heeft nums wat met te maken. Ik hoor van nums uit te leggen waarom ik dat doe. Hij ook niet. Het maar gebeurt. En het maar lukt. En zo kan met elkaar een klimaat scheppen waarin dat kan. Dus we moeten gewoon niet zo moeilijk doen met elkaar en dat gewoon vaker gebruiken. Ik heb hoe dat verhaal ook wel vaker verteld. Dat ik eens bij een ondernemerspul was waarin dat de Leu vuurde tiet. Allemaal lokale Leu. Die kan je allemaal plat met elkaar, maar zo gauw een gang zitten en de vergadering begint. Toen in één keer, toen moeten ze allemaal Hollands kuien. Dat vind ik heel gek, dus dat heb ik niet te doen. Dan begint ze erom te lachen. En er wordt ook altijd om lachen, zeg maar, ik zeg altijd, ik ben tekstschrijver, ik kan teksten maken in het Engels, vind je heel normaal. Ik kan teksten maken in het Hollands, vind je ook heel normaal. En zo gauw ik zeggen, ik kan teksten maken in het plat, dan moeten ze allemaal in één keer lachen. Dat vind ik heel vreemd. Ik denk van, dan moet ik het gewoon zo vaker zeggen dat het normaal wordt. Dat Leu dan niet meer om lachen. En dat is dat gewoon, dat hoort erbij. Waarom doe je daar niet wat met? Dus,
ja, wie kunt daar zelf een heel neer achteraan. En als we 12 minuten volle lult, dan vind ik het ook mooi wes. Leu, ik zal zeggen, geniet er nog even van, maak nog een rondje boeten, want het is groot weer vandaag, als ik dat zo bekijken. Nou, het is dreurig, dus dat kan wel leven. Doe dat, want dat is heel gezond. Ik kan het ook wel een keer houden hem. Voor nu zeg ik, goed gaan, laat het kapot koken. Ajo.